Is dat net levensgevaarlijk? Oh, dat valt bij mij. Dat went wel, hè. Het is prachtig mooi, hè. De blijft er fit van. Altijd mensen om je heen, altijd muziek om je heen, altijd fleurigheid. Het is altijd een hele omschakeling van de simmer naar de winter weer daar. Dan is het een beetje stil. En dan die barre winter altijd, die grieze lucht. Ja. Dus je bent blij dat het weer mooi waar is? Ja, hartstikke blij. Hoe mooier waar, hoe beter dat mijn zin is. 40 weer waarom kwamen we voor het eerst in Heijen. Dat was ons eerste merkje. En wat dien je dan? Bakjes opsmieten, hè. En fijnsum, dat we de laatste merk van mijn mem. Want een week later weer ze verstoren. Werd ze ziek. En dan weer gebeurd. Oké. Dus ik heb maar dit wel een beetje een baan. Een beetje emotionele baan, zeg maar. Hoe lang ga je nog terug? Nou, in ieder geval tot mijn 65ste. Ja, wel langer. Want dit is mijn lust en mijn leven. En dan heeft er altijd baan om die heen. Ik heb ook wel eens, dan belt er een of ander bedrijf. Dat belt me op en wat doet hij daar? En ik zeg, nou, ik ben kinderlokker. Dan is het stil. Ik zeg, hallo mevrouw, bent u daar nog? Ja. Wat moet ik me er eigenlijk bij voorstellen? Ik zeg, nou, draaimolen, suikerspin, zweefmolen, popcorn. De kinderen komen altijd naar me toe, dus ik ben kinderlokker. En Militse Paken zei het ik al. Mijn opa is kinderlokker, want hij heeft een draaimolen. Prachtig mooi dat. Dat zijn weer de mooie dingen van het leven. Sorry, de studie, dit hier voor de 40ste keer op het Heilen en Venember Play. Dankjewel. Hartstikke bedankt, hè? Jij me bedankt, want het is prachtig mooi. Ik ben er ondersteboven van, hè. Mensen, je wordt hartstikke bedankt. Dit heb ik net tocht. En ik ben er helemaal even wijf van, hè. En ik wil nog wat zeggen. Ik zie je nu 40 jaar en ik heb 29 jaar heb ik eigenlijk samen met mijn zuske. En ik wou dit een beetje opdragen aan zuske. Bedankt. Dit is een anker dat hij kreeg bij een squallen. Dat heet het anker en dat had een andere naam gekregen. En toen weer het voor mij en dat had je hen gezet. Ja, en dan moest eigenlijk een hek omver. En wat een bijpassend hek. Ja, een bijpassend hek, ja. Eerst zit er een oorhek om mijn hinders en dat jij er net bij. Nee, net bij een anker. Nee, net bij een anker, nee. Nou ja, en zo ben ik begonnen te denken. En staren gewoon, had ik een idee gekregen. En dat heb ik nou uitgewerkt. Dat is het stuurrad. Dat ga ik van het internet halen. Mooi skeren, mooi lak. En je bij inpast. En toen? Ja, toen is de rest. En erbij kwam staren gewoon. Maar dan moest wat bij dat ik een beetje op mijn schip liggen en dan had ik er maar een zielschip van maken. En heb je dat zelf maken? Dat had ik zo maken, ja. Maar joh, heb ik wat met een scheepvaart? Ik ga, net gewoon 20, ja, wel dik 20 jaar in een scheepbouw zitten. Dus je mag wel graag zijn om iets te varen? Nou, ik ben net zo zo'n echte vader, maar... Nee? Nee, wat zei ik, hè? Je zeebeen.
Nee. Dan heb je zo'n hekken, maar dan wil je zelf zeeziek. Ja, word ik zeeziek, ja. Ja, dan is het dan, hè, de goede stuurlui die staan aan wal.